Welkom bij Strings Attached, een podcast waarin de gasten minstens één iets met elkaar gemeen hebben. De gitaar vormt een rode draad doorheen hun leven. Ik ben Bert Lietaert en in deze eerste aflevering is gitarist en componist Karel Verkruijsen mijn gast. Welkom Karel. Goedemiddag. We kennen elkaar al een hele tijd. We zijn lang collega's geweest in de Academie van Roeselare. Mm-hmm. We werkten samen voor intussen een lange lijst publicaties. Ja. En brachten eigenlijk ook heel veel tijd samen in de studio door. Mm-hmm. Er zijn veel onderwerpen waarover ik het graag met je zou hebben. Mm-hmm. En misschien is het een idee om te beginnen ergens bij het begin. Ja. Ja. Ondanks je jeugdige verschijning. Oh. Ja. De feiten zijn de feiten. Je bent geboren in 1956. Ja. Maar ik zeg altijd in december. In december. Voilà. Ja, voilà. Kun je ons iets vertellen over het gezin Verkruijsen? In welk voor soort gezin ben je opgegroeid? Was het een groot gezin, was het een klein gezin? En vooral ook, kwam je binnen dat gezin in aanraking met muziek of is dat via andere kanalen in je leven gekomen? Dat kwam eigenlijk binnen via het gezin ook, ja. Ik was de jongste van 6 kinderen. Van elk 3, dus 3 meisjes en 3 jongens. En ik was het kakkernestje, zoals ze zeggen. En mijn vader, die was redelijk afwezig wel, want die stond in voor het inkomen van het gezin, zoals veel in de jaren 50 natuurlijk. En moeder was huisvrouw, hoewel ze vroeger ook, voordat ze getrouwd was met mijn vader, nog zelfstandig gewoond heeft en gewerkt ook. Dat was een van de weinigen, eigenlijk na de oorlog, of juist voor de oorlog, die zelfstandig was ook. Mijn vader, opgeleid tot onderwijzer, zoals zijn broers. En dat was in Torhout, hier ergens. En dat was tegelijk ook opleiding tot koster. Mm-hmm. Dus om in de kerk de missen te begeleiden, was er een kosteropleiding, dat bestond hier in Torhout. Naast het piano spelen, lesvol, speelde hij ook zo'n beetje de begeleiding van stomme films in de oorlog. Dus ik denk dat hij ook wel eens een beetje creatief was. Zo. Je kon wel eens zo'n plan trekken om iets te begeleiden. Zo. En mijn moeder heeft ook piano geleerd toen ze heel klein was. Ze zat in het nonnenschooltje in Roeselare. Mijn vader heeft wel zijn opleiding notenleer verder gedaan in Gent. En zoals een paar onkels van mij was hij dan fulltime onderwijzer en ik weet niet als het fulltime notenleerkracht was in Roeselare. Dat jij en je broers en zussen een muziekinstrument spelen, dat is een evidentie. Dat was eigenlijk evident dat we zeker begonnen met notenleren. Dat was voor ons evident dat we dat ook deden. Maar Roeselare was ervoor gekend voor die verder studeren. Dat is eigenlijk, van Roeselare, goed, geen probleem. Notenleer ging nooit een probleem zijn. Onder andere door mijn vader ook. Die gaf eigenlijk heel goed notenleer. Het 5e jaar, in de tijd waren er 5 jaar notenleer. Maar hij gaf dan ook nog een extra jaar, het 5e B noemde dat. Dat bestond officieel niet, maar de directeur had dat ingericht als een soort 6e jaar. Voor eigenlijk die verder wilden studeren, dat was dan al die sleutels, Marcel Poot en op de maat, een maatverandering, al van die toestanden. Ja. Dus wij konden eigenlijk allemaal, ik heb dan, het 5e B heb ik maar gedaan, helemaal op het einde van het middelbaar denk ik. Ja, als voorbereiding. Als ik plannen had om verder te studeren. En speelde je dan ook een instrument? Ja, maar ik was eigenlijk niet zo echt heel, hoe noemen ze dat? Ja. Mijn instrument, ik ben begonnen met slagwerk. Bij Frans Soete was dat dan. Ik deed dat eigenlijk niet echt zo graag. Oh, oké. Nee. Ja. Maar er stond thuis een piano en ik was eigenlijk veel bezig met te zoeken op de piano. Dus ik heb wel begonnen met slagwerk, maar mijn broers en mijn zussen allemaal eigenlijk, een heeft er viool verder gedaan. Ik had een broer die ook, intussen gestorven is, maar die fluit verder gestudeerd heeft, die heel goed fluit speelde. Mm-hmm. En een andere broer piano verder gestudeerd tot al zijn jaren en nog orgel ook. En mijn andere zus cello ook. Maar die piano die bij jullie thuis stond, die trok je wel aan? Dat stond altijd open eigenlijk. Ja. En iedereen speelde daar zo een beetje op. Mijn vader ook dikwijls, ja.
soms liedjes proberen na te spelen. Eigenlijk ben ik zo beginnen met toch interesse te krijgen voor muziek. Door mijn zus bijvoorbeeld, mijn jongste zus, speelde dan, of probeerde de melodietjes te spelen van de radio, die dan wij kenden allemaal, of van langspeelplaten. En eigenlijk, ik zat dan links, dat was Kettermain, en ik zocht dan eigenlijk die akkoorden op de piano. En zo heb ik eigenlijk mijn harmonisch gevoel toch wel ontwikkeld. Ja. Door te zoeken. Ik vond dat eigenlijk, dat is iets dat ik goed kan, blijkbaar. Ja. Ik wist niet van anderen die dat ook zo... Dat leek u evident, of dat was Ja. evident eigenlijk. Ja. Ja, maar er was een keer in het laatste jaar van het lagere, voor de verjaardag van de meester, mochten dan een paar een toneeltje of iemand die een muziekinstrument speelde. En er was één leerling die stukjes speelde uit Alfonso, dat was dan het boek. Hè. Iedereen leerde Alfonso. Ik vond dat eigenlijk wel een mooi stukje. Toen mijn vader zei, pak het op, leerde ook een gitaar. Hè. Dus ik ben dan eigenlijk begonnen bij Luc Arbeid. Ja, eigenlijk was Luc nog niet begonnen toen ik eerste 2 lessen, dat was eigenlijk een andere leerkracht die dan in Brugge zat, Meschgaard. Lieven Meschgaard. Lieven Meschgaard, ja. Maar die vertrok dan naar Brugge en ik was zo'n beetje de draad kwijt. Zo. Ik ging eigenlijk niet. En dan plots, mijn vader had dan Luc Arbeid gesproken. Hij zei, waar zit hij dan? Hey? Dus ik met een klein hartje. Met een klein hartje naar de volgende les. En Luc was dan ook hem goed kwaad gemaakt. Zo. En de volgende les, ik had dat lesje goed geleerd en nog eentje erbij. Zo. Het was eigenlijk vertrokken. Ja. Eigenlijk ook met die kennis van de piano ook en met mijn broer zo samen zo proberen. Ja. En mijn zus die kende ook wel de akkoordjes. Beginnen zo, dat was toen, bijvoorbeeld dat liedje daarvan. Dat was eigenlijk de eerste 3 akkoorden dat ik kon spelen. Zo. Dat waren de eerste akkoorden, dus E, A en D. Ja. Dat was dan een hitje, C'est une poupée de... zoiets, ja. Okay, dus eigenlijk het experimenteren op de piano, dat zette zich wel verder op de gitaar dan? Ik had wel inzichten zo in harmonie. Zo. Aangezien ik de jongste was, de jaren 60, dat was dan ook de tijd van de Beatles en zo. Dus de radio stond thuis wel altijd op. En mijn oudste zus, die 6, 7 jaar ouder is dan ik, die zat dan het eerste jaar in Leuven, dat was dan in het jaar 68, met de Meirevolte en van die toestand. Liedjes van, dat dan langspeelplaten van Boudewijn de Groot. Ja. En man dan thuis ook een dubbel LP, of een verzamel-LP van de Beatles en van Sgt. Pepper's dan ook. En mijn tweede oudste zus, die was eigenlijk een jaar met de EFS, dat was American Field Service, naar Amerika getrokken. En zo, toen zij terugkwam, kon mijn tweede oudste zus Martha My Dear spelen op de piano. En we vonden dat allemaal zo'n prachtig stukje. Mijn broer die ook piano volgde, wilde dat dan ook kunnen spelen en zo. Maar dat was zonder partituur. Hè. Dat was in het begin dan zo, die linkerhand leren, en dan proberen die nootjes daar testen te krijgen. Heel veel werk, maar ik zat daar verwoed aan te oefenen, totdat ik het kon. Dat was voordat ik gitaar kon spelen. Ja. En dan, een beetje later, toen ik begon met gitaar, samen met mijn broer, denk ik, met Philip, uit de LP van de Beatles, de witte dubbele. Dat was mijn eerste langspeelplaat dat ik gekocht had. 450 frank, veel geld. Met allemaal spaarcentjes. En daarop stonden dus ook van die hele akoestische gitaarnummertjes op. Blackbird? Nee. Ja, maar dat was nog een beetje te moeilijk dan. Ja. Ik ben begonnen denk ik met de intro van, kijk, had ik eens spelen. Dat was, tegen dat we dat gevonden hadden, dat heel lang geduurd. Zo. De intro. En tegen dat we dat gevonden, dat heeft te lang geduurd. En dat gaat dan verder zo. Vond ik een heel mooi liedje.
En later dan, ja, toen ik al wat meer dingen gevonden had, had ik Blackbird ook zitten studeren. Allemaal van de langspeelplaat. Maar mijn oudere broer had dan ook intussen al een bandopnemertje. En dat was natuurlijk makkelijker om iets na te spelen. Hè. Vroeger die langspeelplaat, ja, iedere keer die naald terug zoeken, ja. Of dan op 16 toeren zetten in plaats van 33. Ja. Dus Waardoor een de octaaf toonhoogte lager, ook... Ja, een octaaf lager, dat is toevallig juist een octaaf lager. Oké, ja. Maar heel traag en dan hoorde ik, ah ja, die noot en dan die noot. Ah ja, zo. En van Blackbird was dat eigenlijk ook zo. Ik heb dat eigenlijk ook op het gehoor leren naspelen. En dan ook Julia bijvoorbeeld van John Lennon. Wat een dat ik gevonden heb, dat hij met een klem speelde, dat duurde lang. Ik vond dat zo moeilijk zonder klem. Ik zei, dat kan niet dat dat zo gespeeld wordt. En intussen had ik dan ook een klem aangeschaft. En dat was eigenlijk ook het begin van de fingerpicking. Mhm. Dus dat was dan met een klem zo gespeeld. Met de springding. En het schijnt dat John Lennon dat geleerd heeft van Donovan. Toen ze samen zaten in Indië, zo, en Paul McCartney en George Harrison, hebben eigenlijk veel geleerd van Donovan. Maar dat is niet echt zo goed. Dat was eigenlijk een goede gitarist. Zeg, dus intussen volgde je klassieke gitaarles Ja. in Roeselare. Ik kan me voorstellen, wat je nu allemaal beschrijft over de Beatles en zo, dat los stond van wat je in de gitaarles deed. Ik kan me voorstellen dat die vrij klassiek was in die tijd. Dat had er niks mee te maken eigenlijk. Ja. Van mijn gitaarles. Ja, Luc was eigenlijk ook een zuivere klassieke gitarist. En die kon wel goed spelen zo, en die speelde altijd die stukjes prachtig voor. Maar iets anders, nee, eigenlijk niet van akkoorden of zo. Ja. Maar ja, ik was ook redelijk bedeesd. Ik vroeg daar nooit achter. En je zei dat ook niet waar je mee bezig was? Nee. Je ging braaf je stukjes gaan spelen? Ik wist dat eigenlijk niet. Ja. Ik vind het wel interessant om daar even op door te gaan, want ik heb dezelfde ervaring. Ik kom een paar decennia achter u. Letterlijk een paar, hè, 2 en 2 decennia, zeker. Ja, maar ik heb ook die ervaring, zowel met een relatief korte muziekacademie-opleiding als dan in mijn geval het Lemmens Instituut. Ja. Was een zeer klassieke opleiding, heel erg gericht op de uitvoerende muzikant. Ja. Het is nu zo in TKO tegenwoordig dat men dat toch stilletjes aan een zekere verbreding ziet, ook een beetje onder impuls van dat nieuwe decreet dat ingevoerd is. Vind je dat zelf, zou ik zeggen, belangrijk dat die breedte mee in die opleiding zit? Of? Zeker. Eigenlijk uiteindelijk is het gehoor nog altijd belangrijk. En gewoon, ja, je speelt gitaar, dus moet je wat inzicht hebben in harmonie ook. Hè. Zoals een pianist, vind ik alleen maar logisch. Hè. En de verbreding, ja, natuurlijk dat creatieve, de een heeft dat meer dan de ander. Hè. Maar het is gewoon durven de eerste stap zijn en als je dat te laat doet, dan komt het er niet meer van. Ja. Dat heb ik al ondervonden. Ja. Hè. Toen ik in het middelbaar begon met gitaar, was ik zelf inderdaad veel op mijn eigen nog bezig en liedjes naspelen. Ik had dan een vriend ook die ook nog gitaar gedaan had en die door mij weer opnieuw zijn gitaar nam en we speelden dat samen zo dingetjes naspelen eigenlijk van de Beatles meestal. Ja, dat was onze supergroep. Maar inderdaad, die opleiding, zeker. Had dat moeten bestaan vroeger, ja, ik had dat direct gevolgd, die zo pop en jazz en zo. Ja. Toen ik in tweede of derde middelbaar zat, ja, dat was in een klein seminarie in Roeselare, dat was toen nog redelijk katholiek. Hè. Dus iedere week naar de mis, de vrijdag. En we mochten dan met een paar zo de mis begeleiden. Dus ik met mijn vriend, die ook gitaar speelde. Hè. Dus wij samen de liedjes van de mis, zo, die akkoorden zo. Hè. Ik zou nog even willen oppikken. Je hebt al een en ander verteld over uw jeugd in het gezin Verkruijsen. Het feit dat muziek daar een evidentie was. Uw geëxperimenteer in eerste instantie op de piano. Het feit dat eigenlijk uw harmonisch gehoor daar toch voor een stuk gevormd geweest is. Daar wil ik nog heel even op inpikken en misschien is dat voor andere mensen ook wel boeiend. Ik moet zeggen, ik stel zelf altijd versteld van enerzijds hoeveel muziek je kent. Heb ik ondervonden als we bijvoorbeeld samen aan de gitaarmethode werkten, dat je altijd wel een idee had van maar misschien kan dat of dat ervoor dienen, dat is een melodietje, dat is ieders of dat is dat. Hè. Maar anderzijds ook hoeveel muziek je kunt spelen.
En ik denk dat dat onmogelijk is zonder een goed harmonisch gehoor. En jij vindt dat een evidentie, omdat je waarschijnlijk als enerzijds getalenteerd ervoor zit en als kind ontwikkeld hebt. Maar zou je er iets over kunnen zeggen, over hoe dat voor u werkt? Ik ga mijn vraag misschien specifieren. Ik weet dat er mensen zijn die zeggen, maar ik hoor functioneel. Ik weet bijvoorbeeld in een toonaard het gevoel van een eerste graad die naar een vijfde graad gaat en dan naar een zesde graad en een vierde graad. Gelijk Let It Be bijvoorbeeld. Ik hoor dat. Ja. Maar andere mensen zeggen, nee, ik volg eigenlijk eerder de baslijn met mijn oren en dan hoor ik wel of dat een majeur of een mineur akkoord is die erbij staat. Heb jij zelf een idee bij jezelf hoe dat het werkt? Tja. Want ik heb al vaak met u meegemaakt dat we spreken over een liedje, dat jij zo'n keer diep nadenkt, een gitaar pakt en wacht, dat gaat dus zo en dan begin je dat te spelen. Dus kun je zelf verwoorden hoe dat dan werkt bij u, of is dat zodanig? Voor mij is dat natuurlijk evident, ja. Ja. Basis is natuurlijk de melodie. Dat is het probleem met gitaar, vind ik. Met klassieke gitaar. Dat je hebt maar één hand om alles te spelen. Een pianist kan zeggen, ik speel hier de melodie en daar de begeleiding. En eigenlijk door piano kunnen spelen heb ik dat leren zo, proberen samen te gooien in één hand. Natuurlijk met de beperkingen erbij. Hè. Maar het belangrijkste is dat de melodie er blijft en de baslijn kun je natuurlijk altijd aanpassen. Als kan proberen te houden ook. Maar goed, nu spreek je eigenlijk al voor mij een stap verder, hoe je dan effectief het uitvoert op een gitaar. Ja. Maar er komt natuurlijk nog een stap voor van ook te horen wat die harmonie is die eronder zit. Of is ook dat voor u een evidentie? Ja, maar ik zeg, door met mijn zus eigenlijk aan de piano te zitten, zocht ik die op het gevoel. En het is eigenlijk daar dat ik het geleerd heb. Ik zeg, nee, dat is iets dat ik rap vind. Zo. Mijn zus kon dat niet, maar ik wel. Maar hoe dat komt? Ja. Ik denk van mijn moeder. Okay. Mijn moeder kon ook van alles spelen en had een heel goed muzikaal geheugen. Kon van alles spelen. Ja. En het is bij u zodanig, zou ik zeggen, intuïtief, dat dat ook niet gelinkt is. Analyseert dat niet dan intussen hoe dat dan functioneel zit? Nee. Ik kende daar niks van vroeger, van al die graden van 1, 4, 5. Ja. Ik kende daar niks van. Ik ben begonnen met harmonie toen ik in het eerste jaar in Gent zat. Toen ik verder studeerde. Maar ik had er wel een besef van. Hè. Ja. Zonder het te kunnen benoemen. Ja. Eigenlijk, hè? Ja, dat was... Ja. Maar ik speelde gewoon in grondlegging. Hè. Ja. Dus, je dacht, in Doorrood, dan speelde ik met mijn linkerhand. Toen ik links van mijn zus zat, gewoon de bassen. Do. Ja, en do mi sol meestal. En hier do mi sol. Ja. Gewoon. Maar geen omkering nog niet. Nee. Nee, dat was te moeilijk. Hè. Ja. Later wel. Toen ik zeg, kijk, mi sol do, eigenlijk. Ja. Om je akkoorden vloeiender met elkaar te verbinden. Maar je ziet het allemaal liggen op de piano. Ja. En eigenlijk, die kennis heb ik gewoon proberen over te zetten op gitaar. Ja. Natuurlijk met beperkingen van toonaarden kun je zomaar zeggen, ik ga hier in mi-moll groot spelen. Tenzij je met een klem. Maar dan Dat doe ik nog tegenwoordig als ik moet gaan spelen. En het is een stukje mi-moll. Ik zet mijn klem gewoon op 3 en ik speel in do. Ik denk gewoon in do groot. Ja. Dus gelukkig heb ik geen absoluut gehoor. Ja, gelukkig, ja. Het zijn veel muzikanten die daar wel last mee hebben. Bijvoorbeeld, Michel, dat ik dikwijls meespeel, die zegt, voor mij zou dat niet lukken hoor. Nee. Dus ik speel gewoon do, re, mi, fa, sol, maar het klinkt in mi-moll groot. Ja. Goed, Karel, dat muziek en gitaar, via de academie, via het gezin, via de muziek die je hoorde, de Beatles enzovoort, zijn impact gehad heeft al vroeg in je leven. Dat is intussen, dat is duidelijk. Natuurlijk, wij kennen u vandaag als componist. Ja. Ik denk dat heel veel kinderen en jongeren die gitaar spelen, in Vlaanderen en daarbuiten, u kennen, of toch althans uw naam kennen. Ja. Wanneer heeft dat zo'n beetje zijn aanvang gevonden? Wanneer heb je ontdekt van, naast dat spelen en het naspelen, het begeleiden en ook het creëren van muziek is eigenlijk iets wat in mij zit en waar ik graag mee bezig ben? Ja. God ja, dat is zo, denk ik, tweede of derde jaar dat ik gitaar speelde, zeker. In de middelbare school toch al? Ja, in de middelbare school. Dat was in het begin met die techniek, zo van die fingerpicking techniek eigenlijk. Dus in het begin was dat een bas, je zegt, en blues spelen. Ja, dat is ook iets op piano dat ik
vroeger deed met mijn broer, boogie-woogie spelen. Ik heb er eigenlijk ook veel van geleerd, van zo leren improviseren, gewoon eigenlijk, ja, pentatonisch en zo, ja, een versieringsje hier en daar, zo. Maar eigenlijk de basis, we dachten gewoon niet in blueschema, dat was vanzelfsprekend. Zoals, ja. En dan later zo, ja, proberen, zoals in ragtime ook, die bas proberen zo apart te krijgen van de melodie. Dat was eigenlijk de basis van zo'n eerste... Altijd de bas apart spelen en later dan springen. Hè. Ja. En dat was ook een van de eerste stukjes, dat was eigenlijk Silent Blue. Dat was een van de eerste stukjes. Dus, dat was een van de eerste. En dat vond ik goed gevonden van mij. Maar wat ik speelde, wist ik Geen niet. idee, ja. En hoe oud was je dan? Oh, ja, een jaar of 15. Ja, Zo, oké. 15, Ik wist niet dat het zo lang terugging, dat stukje. Ja. Ja, dat is eigenlijk al een van de eerste Silent Blue. En noteerde je toen ook? Nee. Nee. Totaal niet. Maar ik had wel ook intussen een eigen bandenopnemertje. Ik had er echt heel veel aan dat klein bandenopnemertje. Zo met 2 grote spoelen. Zelfs met 4 sporen, ongelooflijk. Oké, en op welk moment ben je dan eigenlijk ja. begin ook je composities te noteren en ze echt als compositie beschouwen? Want ik neem aan, het noteren van een eigen maakspoeltje, om het maar zo te zeggen, dat wel een belangrijke stap is om te kunnen zeggen van ik heb iets gecomponeerd, of dacht je er op dit moment niet? Ja, ik niet dacht er eigenlijk nog niet echt zo naar. Ik dacht, ik neem het op, dus het is er. Voilà. Ja. Maar zelf opschrijven heb ik eigenlijk maar heel veel later gedaan. Eigenlijk, maar ja, ik moet zeggen, zelfs na mijn studies, begin van het computertijdperk eigenlijk. Hè. Toen mijn eerste Mac, ik ga het zo zeggen, eigenlijk een beetje onder impuls van mijn directeur in Dixmude, toen ik daar les gaf. Die was ook daar heel vroeg mee begonnen met finale, met zelf muziek noteren. Ik kan me voorstellen, want intussen gaf je ook les. Ja. Dat misschien ook een stimulans was, stukjes schrijven voor de leerling dan, of ze noteren zodat de leerlingen ze konden spelen, of was dat toen nog niet aan de orde? Ik gaf eerst meestal stukjes dat ik van de gekende popstukjes, zo de intro van Stairway to Heaven bijvoorbeeld, schreef ik op, omdat ze dat kenden. En dat was een stimulans om te oefenen natuurlijk. Of My Lady d'Arbanville van, hoe noemt die weer? My Lady d'Arbanville, Cat Stevens, ja. Dat schreef ik allemaal op, maar eigenlijk eigen maaksels, ik dacht, dit is de moeite niet om dat op te schrijven. Ah, oké. Ja, en eigenlijk ben ik dan zelf, mijn stukjes dat ik al gemaakt had vroeger zo, dat zat nog allemaal wel ergens in mijn geheugen, met de computer beginnen opschrijven. Onder andere die Silent Blue, dat was een van de hele prille stukjes. Breng me misschien bij een volgende vraag die me wel interesseert. Als het gaat over invloeden. Je hebt natuurlijk heel veel muzikale invloeden in je leven. De Beatles en de popmuziek. Je beschrijft net de Ierse muziek, de folkmuziek, Zuid-Amerikaanse muziek, de klassiek die dan via uw opleiding binnengekomen is. Heb je het gevoel dat dat ook effectief allemaal dingen zijn die ergens een weg vinden in uw eigen composities? Onbewust, waarschijnlijk. Ten eerste dat ik zeg, ga je een keer een Iers klinkend stukje nee, zo gaat het niet. Nee. Meestal ontstaat er nu zo een flart van een melodie, ja, dat kan nog ieder moment gebeuren, maar meestal onvoorbereid. Ja. Ik noem dat dan secundair. Als ik aan iets anders denk, dan komt er iets. En heb je dan de gewoonte om je gitaar te nemen en er iets mee te doen? Ja, soms veel te laat en ik ben het dan vergeten. Maar heb je een manier van werken? Ja, maar ik ben heel kleinschalig, maar dat kan een flart zijn van een melodie. Of dat kan een reeks, een gewone harmonische reeks zijn, waar ik dan een melodie op plaats, bijvoorbeeld. Het kan beide? Het kan alle twee, ja. Meestal vind ik nog altijd de melodie het belangrijkste. Oké. En dan hoor je de melodie, die komt, en die is nog niet geharmoniseerd in je hoofd dan? Of is dat voor u dan ook evident welke harmonisatie dat er gaat onderkomen? Nee, dat is niet evident. Nee. Dat kan elkaar beïnvloeden, dat ik zeg, dat akkoord, ja. En dat stuurt dan de melodie weer een andere richting uit. Dat kan alle kanten uit. Hè. Ik kan meestal zo wel zo ingevingen als ik aan het lopen ben, bijvoorbeeld. Heb ik soms een keer, Een melodische ingeving dan vooral? Ja. En probeer die dan te onthouden als ik thuis kom.
En dan vlug noteren. en is het dan vanaf dat moment een proces met de gitaar in de hand? Ja, eigenlijk wel. Als je, Karel, nu zo terugkijkt, je zit al toch heel wat jaren muziek aan het schrijven. Ja. Zie je daar ergens een lijn of een evolutie in? Heb je het gevoel dat de muziek van de laatste jaren dat ergens geëvolueerd is, harmonisch andere richtingen uitgaat? Misschien ook weer onder impuls van invloeden, dingen die je hoort en zo? Ik weet niet als er evolutie in zit. Ik kan dat moeilijk zeggen. Ja. Het hoeft misschien ook niet, hè, want een bluesmuzikant die kan tot zijn 100ste met dat bluesschema creatief zijn. Hè. Dus, je sprak er net even over muziek schrijven in functie van of op vraag van, bijvoorbeeld in functie van de gitaarmethode, gitaarhorizon. Zijn zo'n externe vragen belangrijk voor u? Want mensen misschien even meegeven, je bent intussen met pensioen in het onderwijs. Ja. Dus je hebt eigenlijk heel veel vrijheid om je dagen in te vullen gelijk je het wilt. Zijn die externe vragen belangrijk of is muziek voor u zodanig evident dat je eigenlijk, of dat er nu vraag naar is of niet, daarbij bezig blijft? Ik blijf daar mee bezig. Alhoewel het niet meer hoeft, natuurlijk, maar toch, ja. Maar eigenlijk met die methode bijvoorbeeld, door de beperkingen van de techniek dat ze gaan kunnen, geeft eigenlijk, is dat dus zo een impuls om iets te schrijven wat dat ze wel zo'n kunnen die toch leuk zou kunnen zijn. Ja. Terwijl dat je zou zeggen, ik ga een gedichtje moeten schrijven, het moet rijmen, je moet met zoveel regels schrijven. Dus door de beperking heb je minder mogelijkheden, maar je kunt je daar dan volledig op toespitsen ook. Maar de beperking stimuleert vaak of inspireert. Dat is het. Eigenlijk is het zo. Ja. Als je een zee van water ziet, En dan is ons instrument, de gitaar, misschien wel het instrument bij uitstek, want het is zo beperkt. Het is zo beperkt en inderdaad, eigenlijk op piano op zelf heb ik eigenlijk niet gecomponeerd. Wat ik u toch ook nog zou willen voorleggen, is het volgende. Ik en velen kennen u als een bescheiden man. Eerder low profile, in die zin, ik heb in de tijd vaak met u op vakvergaderingen gezeten en zo. Je bent niet de man die nee, zeker niet. Van het hoge woord. Het hoge woord gaat voeren. En men zegt wel eens over u, hij is veel te nederig eigenlijk, want zijn talent is, zijn muzikaal talent is heel groot en de muziek die hij schrijft is prachtig. Het is een economische wetmatigheid als je een product in de markt wilt zetten, dat u profileren met uw product, dat natuurlijk niet onbelangrijk is. Dat geldt eigenlijk ook als je kijkt naar de muziekindustrie. Denk dan misschien eerder in de pop. Wat ze dan in het Engels noemen, image building, een imago erom creëren, u op de markt zetten en zo, dat toch een rol speelt. Ik ga mijn vraag opdelen in twee. Ben je daar zelf van bewust van uw bescheidenheid als mens? En heb je ooit de vraag gesteld, is dat eigenlijk iets wat een rol speelt in hoe dat mijn muziek al dan niet tot bij de mensen komt? Ik weet niet of mijn vraag een beetje duidelijk is. Bescheiden ben ik, ja, inderdaad. En hopelijk niet vals bescheiden. Maar eigenlijk, het economische heeft mij nooit echt geïnteresseerd, moet ik zeggen. Dus voor het geld doe ik het nooit. Nee. Maar vind je het belangrijk dat uw muziek gespeeld wordt? Ja, ik vind het belangrijker dat het er is, dat je het uitgeeft, Bert. Ja. Dat het bestaat. Dus dat is zou ik zeggen, als ik er niet meer ben, hopelijk wordt het ergens nog gespeeld. Ja. Dat is eigenlijk het enige waarvoor ik het doe. Ja. Dat is zoiets, ik zou zeggen, het is een talent dat ik gekregen heb. En ik vind mijn taak om daar iets mee te doen. Ja. Voor de medemens. Ja. Niet voor mijzelf, maar eigenlijk voor een ander. Ja. Ik zou het te jammer vinden, moest het in mijn hoofd blijven steken dat het niemand weet. Dus ik wil ergens wel nog herinnerd worden aan die stukjes. Dat is het enige. Maar als er natuurlijk, als een stukje spelen van mij en ik zit in het publiek en ze zeggen, de componist zit daar, ben ik daar natuurlijk wel. Dat doet me plezier natuurlijk. Ja. Maar het hoeft, het is niet de eerste drive om zoiets te doen.
Dus uw drive om muziek te schrijven is eigenlijk nog altijd het plezier van ermee bezig te zijn in eerste Voilà, instantie. en eigenlijk voor de medemens, of die er wat bij me doen, die er niets mee doet, ook oké. Goed Karel, ik wil u heel graag hartelijk bedanken voor deze babbel. Ik vond Graag het gedaan. heel verhelderend. En heel veel succes met de uitvoering van alle plannen. Dank u wel. Voilà.